Hallo, ik ben Henk Temming en ik heb er zin in. Waar heb ik zin in? Ik heb zin in de tour van de Nederpop Allstars. Vanaf half oktober tot eind mei volgend jaar spelen ze door heel Nederland in prachtige zalen, in de leukste zalen eigenlijk van Nederland. En ik ben daar te gast samen met Erik Meesie. En wat voor mij gewoon heel erg leuk is, is dat ik weer voor het eerst sinds 10 jaar samenspeel met Sander van Herk. Het derde bandlid van Het Goede Doel. Dus 2/3 van Het Goede Doel kun je daar aantreffen. En wij zullen wat nummers van die band spelen, maar ook andere. En ik kan je nu alvast verklappen, het wordt leuk. Alles geprobeerd om jou maar te vergeten. Overal geweest en ik sliep met iedereen. Nooit geaccepteerd wat ik steeds heb geweten. Van jou wil ik het meest. Ik kan er niet anders.